We lopen van de Keursgroeven naar de Bonsdalgroeven. We volgen het spoor van de Duitsers. Ja, dat klopt. Ja, En hier lag de spoorlijn. ja ongeveer. In 1944 begon de organisatie Todt, onder leiding van Albert Speer, bekend van de megalomane nazi-bouwwerken. Die begonnen eigenlijk aan de bouw van de Bonsdalgroeven. Ja. En waar ze mee startten was eigenlijk het verlengen van de spoorlijn die lag bij de Keursgroeven. Die trokken ze door naar de Bonsdalgroeven. En dat was eigenlijk dus hier lag de spoorlijn. En waar wij dus nu op staan is een laadperron. Dus ze maakten eigenlijk een laadperron om dadelijk de vliegermotoren op het spoor te kunnen hijsen. Maar wat het belangrijkste was bij de onderaardse groeves, was dat ze de ingangen moesten versterken. Want dat was het zwakste punt van een groeve. Want als de Engelse geallieerden wisten waar de ingang was, dan konden ze heel makkelijk een raket naar binnen schieten. Ja, precies. Dus wat deden de Duitsers? Die deden eigenlijk altijd bij een ingangconstructie van een groeve een bunker maken. Dit zou een bunker moeten worden, zeg maar. Dit zou inderdaad een bunker moeten worden. Je ziet hier zeg maar de frameconstructie. Maar wat er gebeurde was dat ze in 1944 een tekort aan bouwmaterialen hadden en beton. Waardoor die bunker eigenlijk nooit is afgekomen. Ja, waardoor je eigenlijk hier gewoon de frameconstructie hebt. Ja. Dus het is een heel erg tastbaar deel van de Bonsdalgroeven. Ja. En dat moet zeker bewaard blijven. En die gaten zijn alleen voor de leuk? Nee, die zijn voor de overwinterende vleermuizen, dat ze erin en eruit kunnen. Oké. Het is eigenlijk verbluffend om te zien. Als je kijkt, de groeve is in maart zijn ze begonnen, in augustus waren ze klaar. Maar de afwerking is echt verbluffend met bakstenen, muren, afwerking met beton. Hier, je ziet alleen maar betonnen vloeren. De Duitsers hebben de wanden en ook de vloer hebben ze ingestreken met waterglas. En dat was omdat, het is natuurlijk, hier was ook een luchtbeheersysteem en een klimaatbeheersysteem en ook een verwarming. En die mergel, als mergel warm wordt, dan wordt die poreus en stoffig. En je wil natuurlijk niet in een fabriek met allemaal machines allemaal mergelstof krijgen. Mm-hmm. Dus ze hebben alles helemaal ingestreken met mergelglas. Ja. Voor de bouw van zo'n enorme ondergrondse oorlogsfabriek waren natuurlijk veel arbeidskrachten nodig. En ongeveer 2000 als je alle 3 de groeves in Zuid-Limburg pakt. En wat de Duitsers in eerste instantie wilden doen is dat ze dachten vrijwillige arbeiders te kunnen strikken uit de Noordoostpolder. Mm-hmm. Eigenlijk met goede voorwaarden zoals goede voeding, hoog loon, reiskosten, maar ook soort van de vrijbrief dat ze na dit werk niet meer naar Duitsland hoefden te gaan om daar te gaan werken. Ja. Ze dachten dat er ongeveer 500 mensen vrijwillig dus zouden komen. Nou, dat werden 138. Ja, dan heb je er veel te weinig. Mm-hmm. Dus uiteindelijk zijn hier heel veel dwangarbeiders en krijgsgevangenen te werk gesteld. Ja, je ziet hier in een tunnel zie je ook een ronding. En deze ronding is eigenlijk gemaakt ter bescherming voor inkomende raketten. Mocht er een raket wel de groeve heen komen, dan maakten ze hier een ronding. Ja, en dan kwam die tenminste niet in het hart van de groeve, maar dan kwam die hier eigenlijk terecht. Dus het is eigenlijk een soort van verdedigend mechanisme van de Bonsdalgroeven. Okay. Ja. Dus verder kun je nog veel meer zien van wat er... Zeker weten. Ooit. Nou. Ja.